Een van de meest afschuwelijke kenmerken van de totale oorlog is misschien wel het bombarderen van steden, van burgers. Een oorlog ging al lang niet meer tussen legers op het slagveld, maar was een conflict dat de hele samenleving trof. Tijdens de Tweede Wereldoorlog vlogen vliegtuigen over en weer om een vernietigende last te laten vallen op plaatsen als Rotterdam, Coventry, Hamburg, Berlijn, Londen, Dresden. En soms was 1 bom zelfs genoeg om een hele stad nagenoeg te vernietigen. Oorlogvoerende legers zijn altijd op zoek naar nieuwe wapens en proberen hun tegenstanders steeds een stapje voor te blijven. Gigantische bedragen worden gepompt in de ontwikkeling van nieuwe apparaten om opponenten zo snel mogelijk te doden. Dat daar ook onschuldige burgerslachtoffers bij vallen, dat leek niet meer uit te maken. Kenmerkend voor de Tweede Wereldoorlog zijn de zogenaamde strategische bombardementen, waarbij steden en hun burgers tot doelwit werden gemaakt. Deze bombardementen werden zowel door de Duitsers als de geallieerden uitgevoerd. Doel was om het moreel bij de tegenpartij zo te breken en dan de oorlog te winnen. Eigenlijk pure terreur. In Duitsland waren wetenschappers al in 1935 bezig met het ontwikkelen van een vliegende bom. Toen de aanvankelijk glorieuze Duitse opmars al lang en breed was gestagneerd, werd het wapen ingezet. De Fiesler Fi-103. Een week na D-Day werden deze wapens voor het eerst afgeschoten. Op Londen. Eigenlijk een soort van wraak. We kennen dit wapen dan ook beter als de V1. Vergeltungswaffen 1. Het is geen raket, maar een onbemand straalvliegtuig. Een primitieve voorloper van de kruisraket. Het wapen had een onbetrouwbare motor en nou ook niet bepaald het meest denderende richtsysteem. Kortom, het ging met grote regelmaat fout. Slechts 25% van de afgeschoten V1's kwam überhaupt in de buurt van het eigenlijk bedoelde doelwit terecht. Maar ach, het ding was wel goedkoop te produceren en 850 kilo aan springstof, dat geeft een flinke knal. Naast de daadwerkelijke schade ging het dus vooral ook over het psychologische effect van de V1. Alleen al het ding overhoog komen was angstaanjagend. De pulsmotor van de V1 maakte een bijzonder brommend geluid. Zolang als je dat geluid hoorde was er nog niet zoveel aan de hand, maar als het stopte, dan moest je je zorg maken. Want dat betekende dat de V1 naar beneden toe kwam. Duizenden zijn er over Brabant heen afgeschoten en een veelgehoord schietgebedje in die tijd was dan ook: och, ons lief vrouwke, geeft hem nog een douke. Hoe bestrijd je zoiets? Het bezorgde de Britten kopzorgen in de zomer van 1944. Het neerschieten van de verdomd snelle V1 was nogal lastig. Snelle vliegtuigen moesten daarom op jacht naar de projectielen, maar konden daardoor elders niet worden ingezet. In totaal werden er bijna 30.000 V1's geproduceerd in het laatste jaar van de oorlog, veelal door dwangarbeiders. Gelukkig leerden de geallieerden snel bij en ze werden steeds handiger in het uitschakelen van de projectielen. Al bleef het een gevaarlijke klus. Nieuwere en nog snellere jachtvliegtuigen werden ingezet bij het onderscheppen van de V1. En voilà, daar komt dit vliegtuig om de hoek kijken. De Spitfire. Een van de bekendste vliegtuigtypen uit de Tweede Wereldoorlog. Dit latere, snellere type Spitfire werd onder andere ingezet voor het volgende. Het neerschieten van de snelle en kleine V1 was moeilijk en bovendien levensgevaarlijk. Daarnaast hadden jachtvliegtuigen ook nooit zo heel erg veel munitie aan boord, waardoor ze soms over moesten gaan op een laatste redmiddel: wingtipping. Wat was dat nou precies? Nou, een vliegtuig V1. De piloot probeerde met zijn vleugel onder die van de V1 te komen, waardoor hij de luchtstroom verstoorde en het ding op een andere plek neerstortte. En met een andere plek bedoel ik dan niet op een woonwijk, maar op iets veiligs. De golven bijvoorbeeld.
Onze Spitfire rolde begin 1945 van de lopende band en deed kort dienst bij de RAF. Daarna vloog hij nog een aantal jaar bij de Indian Air Force. Sinds 1986 is het vliegtuig te zien in ons museum. Het toestel is als eerbetoon geschilderd in de kleuren van het vliegtuig van de Nederlandse RAF-piloot Rudy Burgwal, die 19 V1's naar beneden haalde, totdat hij in 1944 omkwam bij een luchtgevecht met een Duitse piloot. De V1 hebben we in 2020 alweer 70 jaar in onze collectie. Hoewel verre van feilloos was het ding op veel vlakken een groter succes dan haar 10 keer zo dure opvolger, de V2, de allereerste ballistische raket. Leuk al die vernieuwingen. Zonder de V2 en haar uitvinder Wernher von Braun had er in de jaren 60 bijvoorbeeld geen man op de maan gestaan. Maar laten we vooral niet vergeten welke hoge prijs daarvoor betaald werd.